Bert, wat moet ik met mijn hond en mijn grote gele tanden? Wat moet jij met zo'n gesjochte nummer lood? Met wat moet ik al mijn leden maar te laten? Als ik met je sta te praten, voel ik me een idioot. Want dan sta ik met mijn kop vol zomersproeten en mijn veel te grote voeten en mijn oren worden rood. Ik kan beter blijven varen met het zootje halve garen, want we varen nou al jaren op die boot. En hoe wil je mij dan leren om voor altijd af te mieren? Aan de wal komt deze jongen in de sloot. En dan heb je wel een vrijer, maar dat wordt zo'n zenuwelijer. Die moet pezen voor een kar of stukje brood. Als ik zo moet lopen slaven, nou, dan ben ik gauw begraven. En dan leg ik straks de balen in mijn kist. Ik zie me nauwe lopen malen, langs de kade lopen dwalen. Tot ik ergens uit de maaien word gevist. Ik zie het ook niet zitten om een tijdje om te spitten, om een hele leven lang te harren warren. En om thuis maar wat te klitten voor de buis te leggen pinten, en om daags in een fabriek te lopen darren. Toch zit je boven in mijn bol, ik voel het aan mijn alcohol. Je zit al lang onder mijn vel en in mijn bloed. Je moet wel weten wat je doet, bedenk je dus maar even goed. Ik sta mijn eigen niet te katten voor de lol. Morgen zit ik, weet ik veel, in tanger. Jij bent ondertussen zwanger als een hele grote rode kool. Ach, dat kan ik toch niet maken. Maak ik op een ander laken, net zo lief een hele mooie karambool. Ach, ik kom wel eens weer om, maar daar gaat het nou niet om. Als je wil, dan moet je me nog maar eens schrijven. Als ik er weg ben, want ik weet dat je me niet bent vergeten. En dan kan ik, als ik terugkom, bij je blijven. Weer bij mijn pauze.